Wij ziek je contact met Karatra en Kaapstad om 17 jaar bij de haatrolspelers waar wij de Aron weken voor collecteerd hebben. En ze zijn bij u via Skype. Mooi om je te zien. Toby en Aukje, Theo Jenke, hoi alweer. Fijn dat je hem er binnen. Een groet vanuit de Westerijn. We hadden Aron de weken zitten voor hem inzamelen en het is natuurlijk wel heel goed om het daar eens even over te hebben. Toby en Aukje, ik wil heel graag bij hem even beginnen. Hoe is het met hem? Gelukkig is het met ons heel goed. We zijn goed gezond en we genieten nog steeds van ons werk. Eigenlijk is het heel nog verhoord de laatste maanden. We genieten van onze band en onze bandsband. Ons werk gaat in feite bepaald hier sowieso hier in Kaapstad gewoon terug. Onze kliniek die draait op volle toeren. We zijn steeds bezig met het delen van voedselketten in onze projecten hier in de townships. Op dit moment, met een school aan de gang geweest, met 500 studenten uit 15 verschillende landen. Maar die moeten dus cancelen vanwege de corona. Maar in plaats daarvan hebben we op dit moment een cursus aan de gang. En die begint maandje. En je zei wat van de mensen net naar hier komen, dan was naar de mensen daar. Dus in plaats van die cursus dat ze hier komen, zo, nog door een online cursus. En nu hebben we 130 studenten uit bijna 40 verschillende landen. Dus die komen hier, dus net, maar die training zit dus op stapel op maandje. Online, dus wat je via Zoom gebeuren, we winnen wel een beetje zenuwachtig. Maar wanneer je mensen die werken dus al met kinderen in Nederland, of die willen graag met ben werken. En die je dus aan trainen. En dat is op dit moment mijn verantwoordelijkheid. En Aukje hadden wij nog wat van werk op dit moment. Aukje? Oh ja. Ik ben bezig met de Dignity-campagne. En we bereiken dus vrouwen in de gemeenschap. Die trainen we om famkes, een steunpilaar voor famkes te wezen. In de Afrikaanse landen is het toch nog een achterstand wat rochten en van famkes en vrouwen betreft. En daar wil ik me heel graag voor inzetten. En ik geniet wel ontzettend van om te zien dat jongens en famkes gewoon in Afrika gelijke rochten krijgen en gelijke mogelijkheden krijgen. Ja, snap ik. Theo en Jenke, je hem dagen zullen denk ik echt heel oors uit dan wat je hem wen wien. Nou, ik kan het wel steeds, hè? Zeker. Ja, wie wie in ons eerste, wie wie op school bezig, maar school met dicht. Ik ben ook krek. De examenklassen, die ben weer, wat we hier. Maar we zijn op school bezig met de dagopening, de dagsluiting. En we hebben programma's, nijskwallen, we hebben jeugdjan, we hebben vakantieprogramma's. En eindje zijn we erom. Maar dat voelde in één keer met de lockdown al je plat. Niks kon meer. Maar gelukkig hebben we toen een vergunning gekregen om wel de dwarpen. Wie wij hier nou even, nou al zien we al week in Karatra, plattelandsgebied, bosbouwgebieden, alles 4 voet. Dus wie ben blij dat we een vergunning kregen hadden, die kunnen meestal wel opzieken. En op een gegeven moment zijn we van er is niet in voedselvoorziening. Dus toen ben we eerst maar begonnen om eten te zien. En daar hebben we meestal van. We hebben een team die het weer uitdeelt. En van één kantoor van alleen nog onze voedselvoorziening breidt het zich meer uit en nog meer uit en nog meer uit. Zouden we nou jouw nice e-pap, dus dat we gewoon een soort brev wat we gratis kregen van een organisatie. Zo'n 2200 pond niet uit in de week. Waarom eten? Maar dat doen we net alleen natuurlijk. Hè? Dat doen we tegenwoordig met oororganisaties op oren plakken. Maar het gaat wel eigenlijk in alle middelen wel via uw organisatie. Ja. Zo is het wel. Ja. En ik zie het vroeger, werk ik in de supermarkt in een levensmiddelen detailhandel. Dus wat dat een keer eerder voor mij net volle meer verhoren. Want ik zit nog steeds in een levensmiddel. Ja, maar dit wordt ook een supermarkt natuurlijk. Ja. Dus we krijgen wat door de supermarkt. Maar ik hou nog steeds hetzelfde spul in hand. Dus dat... alleen nog... het is wel heel mooi. Eerst liep het erop dat we de band gewoon heel lang net zien doen. En toen we die vergunning hadden, werden we wel echt helemaal blij. Ja, net had die band honger hier natuurlijk, maar wel dat we het contact met de band hadden kon. En dat ben je wel echt heel blij van. Dat is echt absoluut. heel fijn. Heel weken bijvoorbeeld hebben we nice. Het voelt nogal klein, warme breiden, moffen en echt moetsen en truien uitdeelt. Dus we houden contact met de band. Eigenlijk is het op afstand en dat is wel wen. Dat vinden wij wel een beetje pittig. Ja. Ik vind het wel pittig. Maar kun je dan met hun praten en dat is wel heel fijn. Ja. Dus dat is wel mooi. Ja, maar ze door eens inklaaien die werk, hè? Ja, als je op de stoel zit en neer, dan heb ik gezegd van oké, waar is de neet en het mouwen op stroep en
En Mageen. Nou, dat doen we dan dus. Ja. Hey, Toby en Aukje, af en toe het contact hebben met de achterban. Hoe is dat op dit moment? Ja, we zijn gewoon nog steeds, dat gaat gewoon terug. Je hoort net dat je met Zoom en alles. Ik kan gewoon in contact blijven met de achterban in Nederland. En met die eigen teams hier in Zuid-Afrika en op andere plekken in de wereld. Dat gaat al je gewoon terug. En het is gewoon zo prachtig mooi om te zien van, ik al in deze tijd weet elk land zijn eigen uitdagingen had en echt genoeg had door zichzelf, dat onze achterban in Friesland toch nog steeds achter u zit. En ik dacht juist dat ik met deze actie, dat er een actie ondernomen wordt vanuit Friesland, van Zuid-Afrika natuurlijk, dat is prachtig mooi. Dat Toby en ik zeiden heel vaak zien ook van, nou dat is nog een keer samen op weg. En we vinden het hartstikke bijzonder dat we met onze achterban samen op weg binnen. En dat we samen op weg binnen met Theo en Jenke. We gaan bol willen met z'n allen, we werken wel samen en op die manier mensen er met z'n allen een heel mooi stukje werk van. En als dan rekken ze van, vroeger we naar 3 jaar alleen bij voortgaan, dan weer een speltje van, dan moest mensen het hebben van nieuwsbrieven. En jullie dan hebben we Zoom, we hebben Team, we hebben WhatsApp, we hebben Skype. We zorgen de Nederlandse televisie. Wat dat betreft, we zijn heel op hecht van wat er in Nederland gebeurt en in de rest van de wereld. En dat maakt de wereld natuurlijk wel heel iets ten opzichte van 30 jaar in. Ja, en we hadden Theo in ons team. Dat had een heel mooi clipje maken die je maar je zien kunt in het scherken. Dus de wereld wordt heel iets. Nou, dan is internet natuurlijk onmisbaar. Ja, Theo, dan had inderdaad dat filmpje maken waar wij bij Sjen kent wat je hem daar doch. Mooi met z'n allen hier, hè? Kom op. Ja, oké. Dan ben je een beetje de regisseur dan. Laten we het daarop houden. Maar goed, de capaciteit van iedereen bij elkaar. Ja, internet is dan natuurlijk ook heel belangrijk. Kun je denk ik je voorstelling bij mij zijn? Ik weet niet hoe dat juist, Jenke. Is dat een beetje normaal daar, het internet? Want wij zijn misschien heel luxe wend. Nee, het is hier echt, we gaan niks te klein. Het gaat hier best heel snel. En ja, het is net oors als in Nederland. Het is de laatste jaar en ik wil echt beter worden. Dus het is wel heel fijn om de achterban gewoon en de familie gewoon te kennen. Ja, contact met te kennen via FaceTime, Skype. Ja, dat is echt heel mooi. Ja, dat is dan wel belangrijk, denk ik. We hadden al een week natuurlijk voor je hem collecteerd. Dat weet je hem. We weten ook dat je hem bij die Tjerkens in Westhaven virtueel, digitaal. Je hem had al je mij kregen, dat zeggen we. Wij wonen toch ook samen met Jim het eindbedrag bekend, meidje. We hadden van tevoren al even praat, omdat we natuurlijk ook weten van, hoe zit het nou eigenlijk en wat kunnen we ermee doen. En het is denk ik die het om het aan iedereen te nemen. Het bedrag wat er ophellen is. Wat inzamelen is via kerkcollector.com en via de bankrekening van PKN de Westereen. Een totaalbedrag van zo'n €1000 is er binnenhellen. En ik denk dat dat terug naar is Friesland. En ik wil de boeten een enorm mooi bedrag is om Sabine te hellen. Ik denk dat je me daar een hele prutte met dwang kennen. Aukje, ik denk dat stoot. Ik zie daar al heel bot knikken van ik weet precies wat wij daarmee dwang willen. Kun je dus daarin helpen? Ja, zeker. Ja. En we zijn van plan, we hier het streven weer om 1000 famkes een dignity pack te gaan, zodat ze elke maand toch red worden. En dat ik van 4 jaar lang, elke famke wat een dignity pack krijgt, die kan 4 jaar lang gewoon elke dag van de maand naar squallen. Ze kent haar squallen omaatje. En nou op dit moment komt het zo vaak voor dat famkes die ongesteld zijn net naar squallen gaan. En dat ze hun waardigheid echt verliezen. En ja, door deze actie is net 1000 famkes die we helpen kunnen, maar even zo'n 100 famkes. Die nou van dit moment al 4 jaar lang gewoon naar squallen gaan kennen, omdat ze een dignity pakket krijgen. Ah, dat is toch mooi. Ik denk dat wel heel goed doet, Toby. Ik denk ik voor die. Absoluut, Bauke, want ik wil zeggen van, dat zei we niet correct van, we hebben haast 30 jaar fjord, en als dat juist vanuit de gemeente en de verschillende kerken en de gedeelte van Noordoost-Friesland of Noordoost-Friesland staat achter die stad vroeger en nog steeds na al die jaren. Dat is natuurlijk wel heel hard verwarmend. We zeiden weer vaak van, dat we kennen wel Toby en Aukje bij, Theo en Jenke, maar het is teamwork, we doen het mijn wel. De ene zit in Friesland en de andere zit hier. En toen zijn we samen bezig in het Koninkrijk van God. Ja. De radertjes denk ik, die makken binnen op die manier en mooi in elkaar draaien.
misschien wel wat sassies. Absoluut. Theo en Jenke, het eerste wat Jim met de opbrengst dwang gonnen. Nou, als de eerste wil zeggen ontzettend bedankt, want we zijn heel blij met dit Jilt. Goeie. Ja. En Theo die had al helemaal... Mijn gedachten gaan altijd overal en nergens. En ik drop van alles op de horizon. Maar ja, eerst is er natuurlijk niet hulp. Hè? Je hebt mensen honger, je hebt mensen geen werk. En als je geen werk hebt, dan kan je wel een uitkering krijgen. Dat is net zo groot. Dus het is eerst nog een wachtje, maar hier is echt niet. Dus wie zal het in de vorm van eten? Ik geloof dat iets van 15.000, 16.000 pond waren eten daarvan betalen kan. En natuurlijk hebben we echt nog wel fondsen. Zit dat nog eens hoeveel pond eten? Ik geloof 15.000 tot 16.000 pond waren eten. Dat is toch bizar? Of, nee, dat is gewoon weer heel grote pond, ja? Dat is een grapje. Maar nee. Het is echt nog goed eten, hè? Ja, en weet je wel, het is echt goed eten. Want mij saffelen, want we krijgen dan echt wel fondsen dat de slager die ondersteunt. Dus dat er komt een boer met 20 kilo bargenvlees, dat komt er echt al in bij. Dus vanuit Noordoost-Friesland hebben we geweldig ondersteund. Lokaal krijgen we echt nog wat. Maar ik denk echt verder, wie willen de meesten echt graag hier zelf onderhouden, meisje. Dat ze op een gegeven moment net meer, als er weer eens een crisis is, dat ze dan... En natuurlijk heeft hulp nodig. Iedereen in een crisis had hulp nodig. Als we in een crisis komen, hebben we hulp nodig. Anders is het geen crisis. En we willen meesten graag helpen. Maar aan de andere kant van de wijs, die en ik 3 voedseltunnels, die hebben ze deel zet, is niks met mij gebeurd, is verpauperd en alles. En... Voor de toekomst willen we, zodra die lockdown een beetje oer is, of we kennen wat meer dwaan met jongeren, dan willen we met school drop-outs weer, vroegtijdige schoolverlaters willen we ondergaan, om bij voedsel te verbouwen en ze daarin echt bibelse waarden te leren en work skills. Hoe neemt ze work skills? Dat ze leren om te werken en dat ze op die komen en al dat soort dingen, zodat ze weer wat verder kennen in hun leven. En dat het echt weer met voedsel uit te staan en daar maakt een heel concept van komen van hoe we dat precies al in het wangen. En we hebben de oren 2 maanden, ben er zeker 6 mensen geweest die daarover begonnen zijn, die ons helpen willen, die ons helpen willen met onderwijs aan die band om dat te verbouwen. Want dat mag mij net wel weten, want als ik hier appels verbouw, komen er misschien tomaten nog meer. Ik weet niet, want ik ben er niet zo vol verstand van. Maar wat we wel van kennen is een stukje zakelijk inzicht aan die band. Ja, iets van z'n vier als het mogelijk is, maar ook een stukje levensvaardigheden, een stukje de werkhouding en al dat soort dingen. Ja, daar komen we weer om hoeken zitten. Dus nice, de noodhulp, waar we echt graag structureel ondergaan. Zodat Oudje en Toby bezig zijn met Famkes, met zijn Dignity pakket, geweldig. Super. En dat kunnen we hier hopelijk op termijn zien we dat direct wel kennen. Maar ja, wie er aan de andere kant ben we dan echt met oren dingen bezig. Dan is het juist dat iedereen is weer op zijn eigen plek met oren dingen bezig. Ja. En al even verkennen krijgt. Ja, prachtig. Hartstikke mooi. Ja. En Toby, die opleidingen, hoe zit dat? Want dat gaat dus echt beginnen. De opleidingen, dat gaat dus echt beginnen. Wat ja, dat inderdaad, een mandje. Dus we zijn nog druk bezig, maar we gaan je verschillende groepen maken om het momentum op te bouwen natuurlijk. Het is natuurlijk een hele internationale groep. We zitten met verschillende T-zones. Bij die ene is meer aan de T-door s'nachts. En dan is natuurlijk een hele organisatie. Daar ben ik een paar weken mee bezig geweest. Die aan een week hebben we de training gehad. Dus het is natuurlijk een hele nieuwe ervaring. Maar ja, we blijven zeggen, de new normal. Ja, dit is misschien wel deel van. Voorheen kwamen de mensen hier al naar u staan. En we hopen dat in de toekomst gebeuren zal. Maar op dit moment ziet het er net naar uit nog. Dus we zien er uit. En wat ik zo mooi is, bij mij die training. We zeiden zelf wel, dus we binnen 3 jaar alleen kwamen. En we wisten niks. We wisten niks hoe strijd ben. We wisten niks hoe ben met HIV/AIDS. En dat we nou dus die training Jan kennen aan andere jonge meisjes die graag met Ben werken willen. En dat we dat wat we zelf leert gaan die 3 jaar. Dat we het oerdragen naar de jongere generaties die met Ben betrokken wezen willen. En we had op het moment dat ik 2 jongens, één in Sierra Leone en die oren is in, wat is dat ook? Tanzania. Die krijgt een baan gekregen als een directeur voor een kinderorganisatie. En dan denk ik van, dit doen we het voor. Deze jongens opleiden, deze jonge meisjes opleiden, zodat ze zelf een plakje wat innemen kunnen. En dat is gewoon hartstikke mooi om te zien. En meesten leren van die fouten en van die goede dingen. En dat we dat overdragen mij is bijzonder mooi. We gaan Aaron, want je hebt een hele prutte hoe je hem werk vertelt. En dan ben we tegen wie is mij dat we op die manier met hem even praten kunnen. Zullen we hem binnenkort nog in Nederland?
Theo, Jenke? Ik denk dat we hebben, het should be plannen wel, maar ja, hoe kan het nou plannen in Santiert? Maar we zoeken ons al aan maart en april kan bezig, maar dat is er net terug. Dus we hopen nou, we hebben Pinkster er maar weer met de Ja, volgend jaar waarschijnlijk. Ja. We hopen. Toby en Aukje. Maar uw oudste zoon is een vrouw, die werkt momenteel in Amsterdam. Dus daar zullen we heel graag even wat hinder willen. En ik kom uw achterban wat even zien. Ja. Maar er zijn nog geen concrete plannen. Dat hangt natuurlijk ook van de vleenderij al. Op dit moment er binnen te volle vluchten. Ik heb het van, er is 4% drukte op Schiphol op dit moment ten opzichte van vorig jaar. Dus wat dat betreft, wie maar eerst afwaartje op de verbindingen, zeg maar. Theo en Jenke had meesten je ook concreet helpen willen. Wat kan meesten het beste nou doen om Good News South Africa, waar Jim namens werkje, wat is het meest concrete wat meesten nou doen kennen? Ja, nou, ten eerste gebed, absoluut. Want wie ervaren natuurlijk ook wat instand van de duivel, die wil echt net dat die mensen hier helpen. En ten tweede, maak ze even op www.goodnewsza.com en dan mij ze doneren als ze willen. Maar is die herk als ze volle doneren, dus ik ga net meer om je te vragen. Maar op een website is meer informatie daar. Ja. En ik op je Facebook ben je goed actief. Dat geldt ik voor Jim, Toby en Aukje. Waar kunnen we Jim het beste mee helpen? Zoals Theo zei, het gebed is de basis. Het is de benzine in de motor. En natuurlijk, gewoon een stukje rugbeheersmeidswerk, dat is belangrijk. Dat er een stukje bewustwording komt in Nederland van wat de dingen binnen die in Zuid-Afrika uitspelen. En soms zeg ik van, je kan bidden voor ons. Je kan ons bekend maken, het werk wat we doen, bekend maken. En natuurlijk doneren is natuurlijk altijd prachtig. Maar zoals Theo zei, we willen net overvregen, ja? Nou, daar zitten we net doorheen. Je bent mensen die heel goed werk doen. Je bent goede mensen. We hebben van de Farn al een contact gehad. We hebben mooie gesprekken. En ik denk dat dat ook mooi is om hopelijk Noord Friesland in te laten. Inderdaad, wat je me al benam, dat dit misschien al een heel mooi effect teweeg brengen kan. Wij willen je danken voor je inzet om u in te laten wat je hem doet, voor je verhaal. Wij maken de centen naar je oer vanuit kerkcollector.com van RTVNOF en vanuit de PKN de Westerijn. En de diaconie al daar bekende natuurlijk ook nog wel voor Toby en Aukje, want dat is Jim Artjerken natuurlijk. Dus dat komt heel goed. Wij volgen hem op Facebook. Dat kan voor hem allebei. Voor Good News South Africa, voor Theo en Jenke. En natuurlijk Beautiful Gate voor Toby en Aukje. Succes met je werk. En ik hoop dat ik hem heel gauw in het echt eens even een keer zie maar. Wederzijds. Goed. Hoi hoi. Toppie. Hoi. Oké.